Dit is toch een leuk boek, Amsterdamse Beestenboel. Het is een uitgave van Stichting Natuur in de Stad, tot stand gekomen met behulp van crowdfunding. En het is van Lidewij Loorbach met illustraties van Eva van Aalst. En het is een ontzettende, vrolijke uitgave, voor best jonge leeftijd al, want je kunt de tekst die erin staat echt prima zelf lezen als je nog niet zo heel lang kunt lezen. En het leert je eigenlijk dat ook in Amsterdam, midden in de stad, er ontzettend veel wilde natuur is. En niet alleen wormen en sprinkhanen, maar ook dat er vossen zijn en andere dieren, vogels. Er staat een dierenkaart in die je kunt invullen, zodat je zelf kunt bijhouden wat je aan dieren hebt gezien. Dierenkaart van, zie je, je kunt hier tekenen, schetsen maken, dingetjes plakken. En het leert je eigenlijk van alles en nog wat over de bruine rat, over de duif, noem het eigenlijk maar op. Het is ontzettend grappig gedaan. Kijk, per park. Per park is te zien welke dieren vind je daar en hoe leven ze. Met allerlei feitjes en weet je. Het is een heel vrolijk boek en heel leuk gedaan. En het allermooiste is nog aan dit project dat als iemand het boek koopt, dat een ander kind met een stadspas gratis een exemplaar van dat boek kan ophalen. En zo ook een boek krijgt eigenlijk, terwijl die normaal gesproken daar misschien niet in staat toe zou zijn. Maar het is natuurlijk ook gewoon te koop in de boekwinkel. Het is een heel betaalbare uitgave, ondanks al deze vele illustraties. En het leukste is eigenlijk nog wel, duiven, dat zijn toch wel echt de stadste dieren die er zijn misschien wel. En je hebt het gevoel, die zijn vies en die stinken en die poepen alleen maar op de plukkar die buiten voor de deur bij de winkel staat. Maar weet je wat ze bijvoorbeeld heel goed kunnen? Rechtop omhoog vliegen. Dat is heel knap. En een stadsduif kan wel 15 jaar worden. Maar meestal vliegen ze een stuk eerder tegen een tram aan. Ja, dat is dan toch weer sneu. Heel leuk. Heel blij en vrolijk boek. Echt, ik vind het echt heel goed dat zo'n boek er is. En ik hoop dat een heleboel stadse kinderen daardoor ook lekker naar buiten gaan. En de natuur ontdekken. Want die is er dus echt meer dan genoeg. Hartje Amsterdam.